Hier in het bos, met het koninghert en zijn lakai, is Harry Haase soms als een spul. Meestal is het goed dat de fruskip, ja wist dat Haase. Koning Hert? En Harry Haase. Ja, doe erbij. Sa, beste meisjes. En Jim gaan dus trouwen. Ja, sa. Oh ja. Oh ja. Oh ja, dit wordt een prachtige bruiloft. Dit wordt te feest, tralala. Dit wordt te feest, ja la la. Ja la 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 la. Maar ik ben nou die koning daar. Nou. Krammelen, waar ha ik nou dat boeklippen? Ik hield nog in nacht om te werken, man. Bah. Ja? Ah, Harry. Ja. Waarom hast du mijn mooie roze cape om? Oh, ik wie op een bruiloft. Ja. Op een bruiloft, zei er. Oh, wat fijn. Harry, hast du mijn boek action? Ik bedoel het boek met regels van het bos. Oh, het ligt daar. Ja. Ja. Nou, daar heb ik nou heel dol over heen, jongen. Ben ik zo chagrijnig. Sis Harry, mag ik mij naar de bruiloft? Oh, hij is al voort. Ja, ik vind een bruiloft altijd zo fijn en ontwannelijk. Waar zou de trouwen? Du bist ziek worden. Oh, maar dat hindert niet. Sa, lekker lezen. Oh, want daar is de ziekenauto. Ja, oh, stap maar gauw in, mevrouw. Ja, dan gaan we naar het ziekenhuis. Ta-tu, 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 ta-tu. Ja. Sa, we binnen de mevrouw. Oh ja, en dan ben ik de dokter. Ja, oh, kom maar gauw, mevrouw. Oh, het bloed. Oh, het zweemt eruit. Wat een ongeluk. We moeten verbouwen haar. Is er een protte bloed? Oh, mevrouw. Ik hel je het verbod! Hè? Oeh, de pleisters. Oh ja. Oeh. Het bloed stroomt eruit, zei Harry. Och, ja, hier ben ze. En wat wil je daarbij drinken? Pompidompidom, sa. Harry, Harry, waar is het bloed? Het bloed. Ja, het bloed, ja. Oh, dat wie maar saberen. Ja. En nou ben ik een ober in een deftig restaurant. Ja. Dat ongeluk, dat wie saberen, mijn fantasiebloed. En net echt. En die mooie bruiloft dan, hè? Wie dat ik saberen. Ja, die ek, ja. Dat wie gezellig, hè, jongens. Ja. Sa. Nou, dat vind ik dus niet on. Ik wil wat leuks, mijn meidje. Nou, dan bedenken jou toch eens wat? Ja. Bedenken. Ja, nou ja, bedenken, zo ken ik het echt, ja. Ja, of een sauvignon. Ja, erg lekker, hè, bij de vis. Ja. Harry! Ja, zo ben ik wel tevreden, ja. Ja, de meester nou inkomen, ja. Tadaa! Jo binnen, joe toch net jidje? Oh ja, wist wel, ja.
Hoe kan dat nou? Ja. En, Harry, als ik een mooi cadeau van mij kocht? Cadeau, ja, maar... Wacht er eens even. Oh, ja, het is Joet de 28ste. Ja. 26, ja. 27. 8. Hé, Bibolo. Oh, je bent Joet heel dan een jitje. Oh, je wist wel, ja, saberen wel, ja. Het is Joet een feestelijke dag en, nou ja, ik ga Joet zin aan taart en cadeaus en, nou ja, zal wie je, hè? Oh, en dan ben ik Joet ek jitje. Ja, en dan ben even nou een twalling. Tom, Ja. een twalling? Ja. Oh, en dan krijg ik een cadeautje. Oh, heb je maar een cadeautje? Hup, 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 hup. Nou, ja, sis. Oh, gezellig. Mag daar een cadeau verzinnen? Dit wordt mijn dag.